Hey Milou, ik hoorde van je vreselijke val. Ik wens je alle kracht met je revalidatie. Epke. Hij woont hier ook in de straat, dus ja. En eigenlijk voor mij is het gewoon heel normaal iemand, maar het is natuurlijk wel leuk dat hij een brief had geschreven. 2 jaar na het vreselijke ongeluk gaat het nog heel iets beter met Milou. Ze had een eigen kamer en ik gaat ze wennen squalita. Als mensen dus mijn tijd niet hebben gezien en dan wel weer zien, dan zie je zo verbetering. Maar ja, ik ben elke dag gewoon mezelf en ik zie niet van mezelf heel snel verbetering. Ja, soms merk ik wel dingen van, oh, dat gaat wel beter. Maar het is niet dat ik bij elk klein dingetje verbetering zie. Nou, dat valt ik net op, hè? Dat valt ik net op. Nee. En u zie ik net echt, maar als dan filmpjes naast me is van bepaalde dingen, dan valt het die wel op. Dan just het wel. En ja, een oren meesken. Die zeggen, oh, nou, het koe haar jerms goed bewegen, maar dat Zwarte Piet feest. Ja. Nou ja, dat is dan wel leuk. Soms zit je er zat dicht op dat je het zelf ik haast net joggen. Nee. Dat het heel iets beter gaat, komt onder oren door de intensieve therapie die Milou volgt. Dat doet ze 2 keer 3 uur in de week bij de Rode Draak in Biddinghuizen. Daar beziekt het famke dat een periode verlien nog dit dier om de macht oer haar lichaam weer om te krijgen. Alleen het tellen vergeten. Heb je meegeteld? Nee. 8. 9. En 10. Pauze. Heel mooi. Goed zo. Zet die weer terug. Ja, soms wel heel vermoeiend. En nou, soms gaat het ook beter dan de andere keer. En soms meer zin dan de andere keer. Maar over het algemeen vind ik het al prima om hierheen te gaan. En dan ja, moet ik die 3 uur is wel lang, maar ik hou het al vol. Maar daar ben ik daarna wel heel moe. Maar het gaat wel goed. Maar ik heb het eigenlijk nog nooit gehad dat dat het moeilijk was om jou te motiveren. Nee. De intrinsieke motivatie van Milou die is altijd zo hoog en zo goed. Ja, dat het niet zo moeilijk is om te zeggen van oké, kom. We hebben wat 10 gedaan, maar doen we nog een keer 10 en nog een keer 10 en nog een keer 10. Nee, dat heeft niet echt moeite mee. Hartstikke goed. En nog eentje. En pauze. Hartstikke goed. Troch de oefeningen kan Milou weer jocht opzitten. En begin september koersen met speciale braces zelfs een minuutje steen. Ja, zit goed vast. Deze zit niet zo strak, denk ik. Moet hij al strak kiezen. En nu kan je zien dat wij nu echt de starttijden heel uitgebouwd hebben. Dat Milou die uitgebouwd heeft. Om nog langer te kunnen staan. En ja, dat kan je vandaag ook weer als lang als altijd volhouden volgens mij. Dus een kwartier min. Ja. Naast 2 uur spieroefeningen is Milou tijdens de revalidatie ook nog een uur dwaande met lietsere zaken. We zijn aan het oefenen voor echt de fijne motoriek van de hand. Hè, het sturen van de bewegingen, de letters. Zoals net heeft Milou zelf de lijnen al getrokken. Het gebruiken, en nu zie je dat vooral de rechterhand gebruikt wordt. Maar zo net ook met de lijnen zetten, de linkerhand gebruiken. Van alles weer trainersfunctioneel inzetten. Nu zijn we aan het schrijven, maar Milou doet ook vaak andere dingen. Potten open draaien. Met de ballen draaien. Gebruiken van je handen, want die heb je gewoon overal voor nodig. Sinterklaas en dan? Cadeautjes. Ik merkte toch wel dat ik het miste, dus ik wou het graag gewoon weer oefenen. Dus ja, ik weet niet precies hoe lang, maar na nu al een tijdje oefen ik echt mee. En ook als op school, als ik me verveel of zo, dan ga ik wat schrijven. Ja, het vreegt wel dat wat meer met elkaar doen. Wij bij Fiondag ben we een kwartier van thuis. Nou, dan hebben zij al eten en gaat Harry te sporten. Dus we leven wel volle meer, ik bij elkaar langs, maar we doen wel volle meer dingen apart. Omdat Milou oors alleen nog op stap ging en nou gaat ze met mij.
Of mij us. En ja, dus dat is wel verloren. Maar goed, ja, we binnen Jelly hier bij elkaar bij geweest. Dat had er wel inhakt. Maar ja, het loopt nou ik wel weer wat meer bij elkaar. We doen gewoon leuke dingen bij elkaar. Op vakantie gaan, ja, op stap leuke dingen doen. Want dat jouwt de boost er weer wat in. Gaan we gewoon weer verder waar we gebleven waren? Ja. Oké, pepernotentaart. Wat een woord. Ligt die goed voor je?